Ziet geen van de constructie? Ja, ja. Ja, moest hem vasthouden. Ja, nou, hij doet niks. Oh. Maar ik wil niet hebben dat hij wegluurt, dus. Ja, zo ja. Hey, je ziet, Hallo. Hoi. je ziet druk bezig. Zitten. Ja. Het is bij zo Halloween, dus Ja. ja. Is dit nou straks dan het meest heftig versierde hoes van Gans Koningslus? Dat denk ik wel. Dat denk ik wel. Maar dit stiet niet het ganse jaar, deze constructie. Nee, die hebben we eergisteren pas opgebouwd. We zien eerst eigenlijk achter begonnen, we zijn achter in de tuin daar. Daar ziet gauw kloor. Ja, Boris, terug! Nee, daar zien we nog niet klaar, maar daar staat voor 80% staat daar. Mogen we er ook even kijken? Jazeker, Ja? kom maar, Boris, kom! Ja, Boris moet even snuffelen natuurlijk. Ja, kom, ja. Zo, kom. Hey. Ik ben trouwens baas. Hoi, Michaela. Michaela. En jullie ziet van? We zien van Elien, Elien. oké. Programma onderweg. Ja, kom. En kom maar, ga maar. Boris. Kom maar jongen, kom maar Boris. Of forget the dog. En wat staat er nog meer? Forget the dog, beware of the wife. Ja, Oh, God. die is op het algemeen erger als een hond in dit geval. En de wife staat dus dicht. Ja, dat ben ik. Ja, kent je een beetje zo'n kooie dan? Nee. Nee? Dik biedt ook niet. Nee. Oké. Nee. Hey, maar huurt dit er ook bij? Ja, de mensen komen vanuit de tuin, komen die hier door. Althans, dat is de bedoeling. Boris, kom. Maar die tenten die heb je er ook speciaal voor opgezet? Ja. Nee, te geluurde. Ja. Kom maar. En dan komen ze eigenlijk, ja, er is nog geen licht, maar normaal gesproken hebben we hier geluiden, licht en rookmachine stiert er. Wat gaaf. En dit is eigenlijk de entree, althans dat moet het worden. Is het ieder jaar anders? Ja, vorig jaar hadden we thema circus. En nou hebben we thema ziekenhuis. Thema ziekenhuis. Ja. En deze is ook En- wakker. En straks is het hier dus hartstikke donker Ja, natuurlijk. donker en dan werken wij met verlichting. Staat hier een figurant als zien de chirurg. Dan komt de figurant op het bed als zien de patiënt. Is de bedoeling. Oh, wat gaaf. En vanuit de chirurgenkamer komen we op de verkoevenkamer, althans dat moet het worden. Oh, dus als ze de operatie overleeft, dan Ja, komt ze- of als het mislukt, Ja. dan ligt er hier dus een op en hier komt dat nog in een stretcher. Er komen nog 2 figuranten op. En die worden dan dusdanig eigenlijk gesminkt dat het lijkt of dat het door misgegaan is en dat ze die hier gedumpt hebben. Maar ze leven nog net. Ja, ze leven Dus nog er net. komt nog net geluid, Ja, gekreunen ja, en, ja. en ze blooien flink natuurlijk. Ja, Ja. open Maar wonden. gelukkig is het in de verkoeverkamer netjes en steriel. hè? Ja. Als ze naar bed kijkt, Boris is er volgens mij Ja, ook Boris is er dol op. heel blij mee. Ja. En vanuit de verkoevenkamer komen we in de kamer van de shocktherapie. Dus ja, shocktherapie. Mis, Ja. zal dat verdicht zien, jongen? Ja, ik denk je dat Met verdedig. gefluit. Ja, ik denk verdedig. Ja. Shocktherapie eventueel met Ja, met hulpmiddelen, hè, als de stroom niet werkt. En dan ook hier hebben we dan verlichting. En hier is eigenlijk de hoofdverlichting, hebben we zo'n stromoscooplamp die dus flikkert. Dus dan is het de bedoeling dat... zit hier dan ook een figurant straks? Nou, er lopen hier 2 figuranten. En Ja? het is de bedoeling dat de mensen die Ah, binnenkomen, dat die dus dusdanig bewerkt worden. Dan kriepen we er links en rechts hier in uit. En die mag dan plaatsnemen op de stoel. Oh my god. Dat, Oh my god. Ja, dat moet het nog allemaal horen. wanneer dus dat Lien? Met mijn mens. Wie had hij? Hè? René. René. En René is net zo gek als Stieg? Ja, blijkbaar. Dat, Wauw.
Ja, vanuit de shocktherapie komen we eigenlijk op de kraamkamer, zeker kinderkamer. Oh, dit ziet er toch nog best wel lief uit. Ja, maar dan werd het nog lichtelijk bewerkt. Ah. Dan is nog niet gans klaar. Maar als je in de kop hangt, eraf een been is kapot, oog eruit. Oh, nou zie ik het, ja. Ja, dit ziet er toch goed als een soort van slagadelijke bloed. Ja. En dan als het goed is, wordt dit straks eigenlijk het hok van de mental gestoorde. Er komt dan een figurant in, die dus helemaal psychisch door het dollen is. En die zit eigenlijk in de isoleer. De gesloten afdeling. Ja. Oh my god. En dat moet dus hier komen, maar daar moeten we nog aan beginnen. Maar dat wordt dan het klapstuk, hè? Want er bouwt natuurlijk een spanning op. Ja, Op ja het einde. deze figurant die is ook echt interactief met de mensen, want ze gaan er hier dan ook weer uit. Dus Waar halen ze die figuranten vandaan? dat zijn allemaal vrienden van ons. Ja, die vinden dat net zo leuk om te doen als wij, dus ja. Maar dit is dan toch de attractie van de dorp? Of komen mensen ook van buiten het dorp heen Ja, naartoe? er komen ook mensen van buiten het dorp. Vorig jaar waren het echt ontiegelijk druk. En dan voor hebben we dan in het begin dat de kindjes kunnen marshmallows roosteren boven een klein kampvuurtje. Er stiert koffie en thee met wat cake voor de eieren. Bepalen mensen zelf of ze hier naar binnen gaan en de kinderen dus ook nog? Ja, dat is gewoon vrijblijvend. Het hoeft niet. Alles mag en niks moet. Maar we hebben dan hier een avond dat we dus ook echt figuranten hebben en dat de mensen dus ook echt interactief bezig kunnen zien. Oh, dat is Ian avond. Dat is met Ian een avond. Welke avond is dat? 28 oktober. Oké. Want is dat, wanneer is Halloween officieel? Dat is eigenlijk de laatste dag van oktober. Oké. Maar dat valt nou het weekend. Ja, dus wij doen eigenlijk altijd of de zaterdag ervoor. Het is fenomenaal. Ja. Het is fenomenaal. We moeten eigenlijk 's avonds komen als de lampen Ja, dat snap branden ik. en het geluid aan is. Dan is de beleving heel anders. Maar Giet, ik weet niet of er een jongere club of een scouting is in Koningslust. Komen die hier dan ook doorheen? Nou, hier in Koningslust hebben ze een OJB, een open jeugdbeweging. En een deel daarvan komt eigenlijk wel ieder jaar terug. Dat zijn dan 3 groepen. Dat zijn de hele kleintjes en dan de middelkleintjes en dan de pubers. En ja, die hele kleintjes die komen meestal in het begin, zo rond 6 uur, dan is het nog niet zo heel duister. Of ze komen nou eigenlijk overdag al met de elders kijken. Dan zien er bij die komen iedere dag kijken wat er weer veranderd is. En dan is het niet zo eng als het dadelijk echt helemaal klaar is. Ja, dan zien ze wat beter voorbereid. Ja. En dat mag dan ook. Ja, dat mag. Dat vinden wij eigenlijk ook helemaal niet erg. Dat stimuleert alleen maar om de 28e weer terug te komen. Ongelooflijk. Is het dan ook zo? Ik heb zelf ook wel eens met Halloween, met een spokentocht, meegeholpen als vrijwilliger. Superleuk om te doen. Maar ze dan ook de ruige kinderen hoe de dorp en die in een keer zo klein weer? Ja? Die met de grootste mond, normaal gesproken die... Ja. Want vorig jaar hadden we hier eigenlijk 2 heksen staan met een kampvuur. En die figuranten die wisten inderdaad wel de pubers heel klein te krijgen. Die mochten dan niet doorlopen en die moesten dan gaan zitten. En die werden dan door die heksen bewerkt. Ja, dan zie je toch wel dat de kamerui ineens geen kamerui meer zijn. Want die zien al weg. En dat worden dan ook weer, die heksen, dat worden ook weer kennissen van die Ja, vriendinnen dat zijn of zo? dezelfde figuranten als die we dit jaar Maar hebben. zien dat mensen die ervaring hebben door mij? Nee, ja, nee. Of die doen dat ook puur uit... Die doen dat puur alleen hier. En we hebben in het verleden inderdaad ook wel eens spokentochten georganiseerd op de manege en zulke dingen. Maar dat is eigenlijk de enigste ervaring die wij en hun hebben, zou ik maar zeggen. Ja.
Het Boris ook nog een rol? Nee, Boris vindt het allemaal heel leuk zo overdag, maar als dan s'avonds de verlichting en de geluiden hangen en zeker het rookmachine, dan heb je zoiets van... Toedeledokie. geplaagd, maar dan dit gaat mee in een brug. Dan gaat hij lekker binnen zitten Ja, of zo? die gaat Oké. dan op zijn bed. Ja, voor hetzelfde geld was hij de Hound of Hell of zoiets, hè? Nee.